geloven in de digitale toekomst. Goedenavond aan minister De Croo, beste Alexander. We zijn hier vanavond op uw initiatief als minister van Digitale Agenda. Van de verschillende werkgeversorganisaties, het VBO, VOCA, Uniso, UCM, U en private bedrijven zoals Google, Innovation Boulevard of België Thierry. Zij hebben dit initiatief genomen omdat zij geloven in de digitale toekomst. Zij delen het geloof in een gedigitaliseerde samenleving. Vanaf het begin van deze beleidsperiode zijn wij hierop in met een ambitieus actieplan, zijnde Digital Belgium. Het plan werkt aan een moderne digitale infrastructuur, state of the art. Het zet in op digitale vaardigheden en jobs. Iedereen, jong en oud, moet zijn of haar kansen in de digitale economie van de toekomst kunnen grijpen. Daarom trekt Alexander met zijn plan de boer op met één doel voor ogen: het warm maken van de ondernemingen in ons land, van de KMO's, de ruggengraat van onze economie, voor de digitale wereld en haar verschillende mogelijkheden. Want zonder jullie, beste ondernemers, zal zijn ambitieuze plan niet slagen. Wat is het idee van de Tournée Digitaal? Is eigenlijk, we zijn ongeveer een jaar geleden begonnen met Digital Belgium. Het idee van Digital Belgium was na te denken op welke manier wij de kans van het digitale, en eigenlijk gaat het over internet, het gaat over het mobiel internet, het gaat over internet of things, daar gaan we het straks nog over hebben, het gaat over big data. Dus op welke manier kunnen we ervoor zorgen dat in ons land wij het grootst mogelijke deel daarvan kunnen nemen. Uiteindelijk, waar gaat het over? Digitale economie gaat over economische groei en het gaat over creatie van jobs. Ik wil binnen Europa dat België een zo groot mogelijk deel van die taart naar ons land kan halen. Eigenlijk moeten we ervan uitgaan dat elke sector in de komende jaren beïnvloed zal worden door e-commerce, internet of things en big data. Vandaag is het een opportuniteit. Binnen 2-3 jaar is het waarschijnlijk een zeer grote bedrijf. En dat is eigenlijk de bedoeling van Tournée Digitale. Is om samen met jullie te kijken naar wat zijn de zaken die je kan doen om daar ook mee in te stappen. En dat is eigenlijk de reflectie die we moeten dus nadenken over op welke manier kan ik mijn klanten zo goed mogelijk bedienen en hoe gaan we technologie erbij gebruiken. Ik ben zeer blij dat al die federaties zich erachter scharen. 2 jaar geleden was dat een andere vraag. 2 jaar geleden was eigenlijk de algemene toon, dat e-commerce, we moeten ons daar zoveel mogelijk van afschermen. Ik ben heel blij dat de geesten een beetje gekeerd zijn en dat men vandaag zegt, ja maar wacht, dit is een kans, we moeten die kans nemen. Ik wil hier absoluut niet alarmerend klinken, maar het is nu dat je het moet doen. Als je het nu niet gaat doen, ga je zien dat in de komende jaren er allerlei andere soorten spelers komen die uw klassieke klanten op de een of andere manier gaan terughalen. Waar is Guillaume nog bij? Dat ben jij. En er komt een expert bij, dat is Hans Labrecht van België Thierry. Geef ze misschien een klein applaus. En wat mijn belangrijkste doel is, denk ik dat bij mij te vinden is, dat ik maximaal beschikbaarheid heb. Dus hij zegt, ik wil terugvindbaar zijn, ik wil inspelen op die maximale beschikbaarheid. Betekent dat hij concreet continu op de baan is, maar dat zijn website eigenlijk een platform is waar klanten 24 uur op 24 terecht kunnen. Ik ben in feite met een leeg blad begonnen. Ik ben van 2009 zelfstandig geworden, dus professioneel bezig. En tot verleden jaar, in november, heb ik dan toch beslist om digitaal te gaan. Voordien was dat totaal niet. Mijn activiteiten doe ik, dus dat is echt opritten, terrassen, houten poorten plaatsen, plus voordelen van automatisatie erbij. En dan ook de tuinaanleg, dus de algemene tuinaanleg. Graag wil ik jullie een kwartiertje, 20 minuten meenemen en op de Innovation Boulevard, een project wat begin van dit jaar, februari, gestart is in Antwerpen. Dat u nog niet helemaal zeker bent of u dat goed begrijpt en beheerst, heb ik slecht nieuws voor u. We zijn absoluut aan de vroege ochtend van die tijd. Wat u vandaag meemaakt is het prille begin van een digitale evolutie. Zoals we 100 jaar geleden een industriële evolutie hebben gehad, hebben we vandaag een digitale evolutie. Het is niet enkel een aantal leuke dingen zoals Google, het is werkelijk een andere manier van werken.
een andere manier van met klanten om te gaan en een andere manier van marketing te gaan doen. Marketingmensen in dit land, slimme mensen, denken nog altijd dat er maar één scherm is thuis, dat er namelijk één televisiescherm is en dat je daar advertentie op moet zetten dat iedereen naar gaat kijken. Dat is natuurlijk volledig fout. En dat wil zeggen dat vandaag iedere KRO aan marketing kan doen, want je kunt makkelijker aan een van de verschillende schermen geraken dan vroeger een spotje maken of VT. En dat is het fantastische van deze wereld. Maar zie eens, vanavond, ik denk een gemiddelde van 7 schermen per huishouden en we zijn nog maar in 2015. Dus je moet ook nog de tools gebruiken van vandaag om het efficiënter te maken om je bedrijven vlotter te laten werken. Het gaat niet meer over een kantoor organiseren zoals het vroeger was. Het gaat er meer om mensen met elkaar te connecteren. De prijs van dat hele mooie verhaal. De prijs? De prijs van het verhaal. Advertenties kopen op Google. Wat kost dat concreet? Thierry, wilt jij daarop antwoorden? Ik ga je verhaal niet vertellen. Het is juist dat het een beetje moeilijk is omdat er geen prijs voor is. Namelijk, de advertentie op Google is een rapport. Dus u gaat een prijs inzetten en het is het hoogste bieder die de advertentie mag meenemen. Dus er zijn kliks die heel duur zijn en er zijn kliks die heel goedkoop zijn. Bijvoorbeeld, hypothecair krediet is relatief duur, want alle banken willen op het moment dat je een hypothecair krediet zoekt, wilt u aanwezig zijn. Langs de andere kant zijn er soms heel veel woorden die interessant zijn voor je bedrijf, waar er bijna geen bieders zijn. Als ik kijk naar heel veel woorden in België, is er gewoon niemand die zegt. En je kunt, als u loodgieter bent, dan misschien urgente lek wel succes hebben, dan zoekt u gewoon naar een aantal andere alternatieven en u vindt niet ervoor. Dus u moet gewoon daarmee bezig zijn, goed begrijpen wat het consument of klant naar gaat zoeken en daar biedingen op zetten. En dan kunt u zeggen, ik ga 10 cent inzetten bijvoorbeeld, of 50 cent. Nu als u zegt dat u een prospect, dus een klant die interesse heeft in uw bedrijf, dat u daar 50 cent voor betaalt. Natuurlijk veel interessanter dan aan de advertentie die u 1000 euro moet betalen, dat u helemaal niet weet of het wel of niet een klant zal zijn. Dus iedere keer dat er iemand naar uw website komt, door die advertentie, dan betaalt u dan enkel op het moment dat hij klikt. Ja. Het internet is niet iets dat automatisch voor verkopers wordt. Je moet er tijd in steken. Maar misschien moet je vandaag meer tijd steken in te zorgen dat je website in orde is, dat je op de sociale media actief bent, dat je je klanten goed opvolgt, dat je dat van nabij doet, dan misschien de eerder klassieke zaken die men tot nu toe deed. De algemene regel in ondernemerschap blijft, ideeën zijn goed, maar uitwerken is iets anders. Hè. Een idee is niets waard. Hè. Een idee is, mensen met ideeën, zo zijn er heel veel. En denken dat jij de enige ter wereld bent met een idee, dat is een complete illusie. Hè. Dus jij kunt een schitterend idee hebben, maar er zijn er zeker 10 anderen die exact hetzelfde idee hebben. Degenen die succesvol zijn, die het idee transformeren in iets dat werkt. En iets dat werkt, is meestal zweten. Zonder zweten, geen beloning. Nog vragen?